Het gemeentebestuur van Verwedder die altijd een eegje dicht tijdens het feest. Bij Dwarpshoes het Trefpunt zorgen ze er zelfs voor dat het feest waardelijk veranderen zou. Ja, natuurlijk, eerder was een lietse incidentie, maar wat van feest dat je ook ha en organiseren. Er is oerwoord wat, maar het gaat geweldig. En mensen die wij gaan na iets doen, dan krijg ik vaak al goed drank dat ze naar wie een hand van bedankt voor het mooie feest. Smokerij en alcoholconsumptie onder 18 jaar wordt net bord controleerd. Dat wie nevens de organisatoren nek onmogelijk. Maar de nieuwe gemeente, Noord-Eerst-Friesland, wil al stranger handhaven. We hebben in april hebben we gesproken met ambtenaren van de nieuwe gemeente. En die hebben ons heel duidelijk kenbaar gemaakt dat zij niet kunnen gedogen dit jaar. Want ze zullen waarschijnlijk de regelgeving binnen de hele nieuwe gemeente hetzelfde willen houden. En dat begrijpen wij ook heel goed. Nou, dat is de reden geweest dat wij besloten hebben en ook kenbaar gemaakt hebben dat wij het feest niet kunnen laten doorgaan. Want wij willen niet dat onze vergunningen op het spel gezet worden. CQ dat wij boetes gaan krijgen. Het trefpunt kan nou net verder met het feest omdat er bij politiecontroles hege boetes dreigen. De organisatoren begrijpen dat de gemeente van Halm geen uitzondering meidje kan. Maar ze zijn wel benauwd voor de gevolgen. Nou, wij zijn bang voor dat als het feest er net meer is, dat de jeugd die door het dorp heen gaat dwalen, ruzie gaat schoppen, spullen kapot gaat maken. Ja, daar zijn wij bang voor. Dat was ook de reden dat we het feest altijd organiseerden.